Ah, kut. Oh, damn. Oh, niet. Kak. Wat heb je? Scopecam. Vol erop. Hey, aan de andere kant wel vette beelden. Ah, kut. Opgesloten. Ja. Oh. Had je een dingetje ervoor of? Nee, dat zou niet moeten hoeven. Er zit Gorilla Glas in. Ah, kut. Kan er dan uit? Anders heb ik helemaal niks meer. Hadden we het net over. Eén op je bek heb gehad. Zo. Ja, dat is geen film en zo. Dat is kut. Ik heb gewoon niet gemerkt. Dadelijk is het allereerste schot. Ah, meen je niet? Ah, wat kut. Ja. Kan niet. Allemaal in de hoek inderdaad. Bang. Samen? Ik ga vanuit de safe. Nee? Oh. Ja, dat is wel naar. Ja, dat is balen.